Hey meneertje Toon, u hebt de vorige keer beloofd dat ze gaat over Nederland zo's vertellen. Oh ja, Nederland dat ligt in West-Europa. De buurlanden van Nederland zijn Duitsland en België. Nederland ligt ook aan de Noordzee. De hoofdstad is Amsterdam en er wonen ongeveer 16 miljoen mensen in Nederland. Hoeveel provincies heeft Nederland eigenlijk? Nederland heeft 12 provincies. Friesland, Groningen, Drenthe, Noord-Holland, Gelderland, Overijssel, Utrecht, Zuid-Holland, Noord-Brabant, Limburg, Zeeland en Flevoland. Het weer in Nederland is toch bijna altijd knudden, man? Ja, en dat komt helaas doordat Nederland een gematigd zeeklimaat heeft, want ons land ligt aan de Noordzee. In de zomermaanden is de temperatuur van Nederland altijd 18 graden gemiddeld en in de wintermaanden zo ongeveer rond de 3 graden. Hey, is Nederland eigenlijk wel zo'n bijzonder land? Nee, helemaal niet, maar Nederland heeft wel typische gewoonten. Bijvoorbeeld bij de geboorte van een baby eet men beschuit met muisjes. Nederland is toch een koninkrijk? Ja, Nederland is een koninkrijk met tot 2013 koningin Beatrix aan het hoofd. En haar zoon Willem-Alexander is de nieuwe koning. Trouwens, de Nederlandse vlag was vroeger oranje, wit, blauw en pas in 1937 rood, wit, blauw. Tadaa, tadaa, tadaa. Met carnaval zijn de kleuren rood, geel en groen. Carnaval is van oorsprong een kerkelijk feest aan het begin van de vaste tijd en wordt uitbundig in Noord-Brabant en in Limburg gevierd. Het feest duurt tegenwoordig 5 dagen en elke stad of dorp verandert de naam en heeft een eigen carnavalsoptocht. Hahaha, meneertje Toon, we hebben ze een druppel snot onder de neus hangen. Oh, sorry hoor. Grapje. Leuk Jippe, leuk hoor. Op 1 april is het in Nederland gebruikelijk om alle mensen voor de gek te houden. Dus nu niet Jippe. Met Pasen is Jezus opgestaan uit de dood. Pasen wordt in Nederland op Paaszondag en op Paasmaandag gevierd. Er worden volop chocolade, eieren en paashaasjes gegeten. En de paashaas verstopt die eieren. Met Pasen gaan wij altijd gezellig brunchen. 11 november is het Sint Maartensfeest. Gebaseerd op Sint Maarten die met zijn zwaard zijn eigen mantel doormidden sneed en een arme man de helft van zijn mantel tegen de kou gaf. Kinderen maken dan zelf lampionnetjes en gaan 's avonds een optocht langs de huizen. Soms wordt er ook een Sint Maartensvuur ontstoken. Overal op de wereld hebben ze een kerstman, maar in Nederland hebben ze Sinterklaas. Een paar weken voor zijn verjaardag komt Sinterklaas met zijn zwarte pahieten in de stoomboot uit Spanje. Vanaf deze dag kunnen alle kinderen hun schoen zetten. Op Sinterklaasavond worden er pepernoten gestrooid en cadeautjes uitgedeeld. En de volgende dag vertrekt Sinterklaas weer terug naar Spanje. Jazeker, en als Sinterklaas weg is, worden de huiskamers en de winkelitalages versierd met kerstbomen, kerstlichtjes. Je ziet kerstmannen en kerststallen. Op eerste kerstdag wordt uitgebreid gedineerd en op de tweede kerstdag gaat men vaak op bezoek bij familie. Hey meneertje Toon, na Kerstmis komt toch altijd nieuwjaar? Jazeker, en oudejaarsavond wordt gevierd met vrienden en familie. Men eet oliebollen. En om 12 uur wenst men elkaar geluk en goede gezondheid. Er wordt getoost en vuurwerk ontstoken. In Scheveningen duiken elk jaar duizenden mensen voor de nieuwjaarsduik in de ijskoude Noordzee. Boe! Oh, daar gaat alweer de schoolbel. Tot morgen, jongelui.